Alles wat elkaar raakt verandert in goud. Alles wat jullie aanraken wordt gay. Het is echt gewoon wat jullie aan het stelen zijn. En jullie gewoon aan het vervloeken. En alles wat jullie aanraken is aids aan het krijgen. Mensen die zijn het alleen maar moeilijk aan het maken. Dus het wordt steeds verwarrender om te zeggen wat je tegen... Om te weten wat je tegen me moet gaan vertellen. Zelf gewoon steeds erger. Ook gewoon omdat je aan het nadenken bent. Wat weet hij wel al? Wat weet hij nog niet? Dus wat ga ik hem nog meer mee beliegen? En wat ga ik zeggen? Wat hou ik achter? Lang verhaal kort, mensen. Voor iedereen die deze video kijkt en voor wie wil weten wie dan Fidère is, omdat je erdoor wordt lastiggevallen, omdat je op die achterlijke kutsite waar ze staat, ja. Het zijn de mensen om jou heen. Het zijn de mensen met wie je vrijwel dagelijks contact hebt misschien. Het is gewoon een gek land te worden. Uiteindelijk weet je niet meer wat je moet denken ook. Nee, of vooral maar van beschuldigen wat ze zelf aan het doen zijn. Hun eigen problemen, hun trauma's. Die je online hebt leren kennen, maar die sindsdien dus wel altijd om je heen zijn. Het zijn geïntegreerd, of hoe je dat ook zegt, of geïntimideerd mag ook. Verwarrend voor je. Dat is wat ook wat liefde en haat tegelijkertijd in dan jaloezie brengt. Het zijn vriendelijke mensen. En wordt een vertrouwensband met je opgebouwd. Echter. Maar ik snap de verwarring gewoon niet. Als je gewoon alleen de homo. Ik geloof in homo's, hè? Ik geloof in lesbisch, ik geloof in die echte liefde en zo. Maar ik denk, gaande kook, misschien is het verslavend, misschien ga je in de anale seks, is het lekker, is het verslavend. Maar twee lesbische meiden die altijd seks met elkaar hebben, dan in één keer besluiten om ook anale seks te gaan doen. Zijn ze dan in één keer op zoek naar een gozer? Hebben ze dan in één keer een man nodig? Zijn ze dan in één keer hetero aan het worden? Nee, dus waarom is het dat een man die net als dat hij verslaafd raakt aan zijn coke, verslaafd raakt aan de drank, verslaafd het zo lekker vindt aan anale seks. Waarom wil die dat van een man hebben dan? Als hij altijd hetero is geweest, altijd heeft gedroomd van mooie blonde meiden met de tieten, lekker kontje eronder, fantaseren over het gebeffen, noem maar op, het vingeren. Hoe kan het dat die, omdat ze dan anale seks hebben gehad, in één keer homo worden? Ja, daar geloof ik gewoon niet in. Dat is alleen maar de seksuele energieën, de lusten en verlangens. En ja. En ik geloof dat daaruit ook wel iets. Hey, dit heb ik nog nooit geprobeerd, misschien komt er iets uit. Maar, en dan ben je in één keer ook verliefd op mannengezichten en wil je daarmee zoenen. Heb je ook in één keer zin om te rukken en om te pijpen en dat soort dingen. Ik geloof wel dat dat kan allemaal, maar ik geloof dat er een heleboel mensen verward zijn zodra ze stoppen met al dat seks en dan naast een kerel zitten die zegt, kusje, dat je dan denkt, ik wil allemaal niet zoenen met jou, knuffelen met jou, wat is dit voor gay troep waar ik in beland ben? Ik vond alleen aan alle seks lekker. Een soort van, opstapje naar of zo. En ondertussen maar naar iedereen uitstralen. Alsof je die big bent. Heel wat ben. Player, hetero. Kijk mij al die chickies regelen. Ondertussen zie ik je op je 50ste zometeen in luier. Zonder dat je aasje niet meer dicht kan houden. Nieuwsgierig. Hand in hand lopen dan met de kerel over straat. Dat wil je toch ook niet? Maar als dat wel jouw ding is, doe het. En dan onbeschermd seks hebben en altijd aids verspreiden aan iedereen. Ja, ik heb wel een paar mensen doen die aids hebben gehad en nu aankaarten door wie dat komt. Dus als jij ook aids hebt, nou, dan weet ik van wie jij die aids hebt. Enige echte. Jullie allemaal fake. Even sperma weghalen. Pijpen, met of zonder?
Hoe bedoel je met of zonder? Ik heb geen condooms. Nee, nee, pijpje met of zonder je kunstgebit. Oh, sexy. Maar ja, ook van shapeshifters, hè. Dus misschien is Chris wel een vet lekker wijf. Zou er wat zijn? Echt weer die Van Dijk. Het is wel één foto. Als je de Chris volgers Google en dan druk je op foto's. Kijken of ik dat in één keer nu kan doen. Hij begint meteen al met een linked foto van hoe die er 10 jaar, of misschien wel 40 jaar geleden uitzag. Opgebouwd. Echter, dus wel allemaal aangestuurd door dit soort sleutelfiguren. Die openlijk laten zien dat ze helemaal synchroon. Uiteindelijk allemaal met de vijand ook gewoon samen gaan werken. Daar komt het gewoon op. Nee. Allemaal omdat ze gierig waren voor iets. Hier is die man. Hier is die man. Sorry, wie zijn, wat doen jullie hier in de studio? Wat doen we bij jou thuis? Dat is de vraag. Ja. Zijn we niet thuis? Waarom laat me 10% van de make-up opzetten van mijn copycat? Nou, ten eerste was het... ik weet niet of we namen gaan noemen. Lijkt best van niet, inderdaad. Maar ik werd dus op een gegeven moment gewoon gecontact door mannen en vrouwen. Gewoon van, hey, leuke show, leuke content. En gewoon eerst heel positief. Maar op een gegeven moment waren er ook gewoon mensen die het niet mee eens waren. Nou, prima. Ik zag alles gewoon als echte unieke mensen die dus... reageren op mijn content, nou prima. Allemaal echt nog. Ik moet wel weer naar de tandarts. De lijst staat. PS Ian. Nou zag ik op die site uiteraard ook weer zo'n hartelijke video van jou. Ja. Inmiddels kan ik alleen maar tegen je zeggen, gast. Zoek hulp. Fijne nacht.